In Café de Meester in Zoeterwoude werd zaterdag bingo voor Bas gespeeld. In een vrijwel uitverkochte zaal zamelden de Zoeterwoudenaren geld in voor de Bas van der Goor Foundation, die kinderen met diabetes laat sporten. Jarko, de bingo is een groot succes. Hoeveel mensen zijn er binnen, denk je? Ik denk dat er 110 mensen binnen zitten. Ja, echt een waanzinnig aantal. Dus er gaat extra veel geld naar de Bas van der Goor Foundation. Wat doet die stichting? Die stichting zet zich in voor mensen met diabetes om die aan het bewegen te krijgen, om het sporten te krijgen. Sport en diabetes, zou je zeggen, dat gaat niet samen, maar dat gaat juist samen. Je krijgt daardoor je diabetes meer onder controle. En ook die mensen moeten daarin begeleid worden. What happens at bingo stays at bingo. En wat gebeurt er allemaal voor spannends? Nou, vooral heel veel de slappe lach en dat soort dingen. Ja. Waarom doen jullie mee? Omdat het gezellig is. En dit is leuk voor een goed doel, dus dat is altijd extra bonus. Maar wij gaan sowieso eens in de maand naar het buurthuis in de Wijpoort. Dus dat, Ik heb zelf diabetes type 1 al heel lang. En toen ik dit in de krant las, dacht ik, ik ga de hele bingo groep uit Zoeterwoude oproepen om mee te doen. Om het goede doel te steunen. Heb je al wat gewonnen? Nee, ik heb nog niks gewonnen. Maar we hopen op deze ronde dat de tafel iets wint. Dat hopen we. Ze maken het moeilijk, hè, de bingo. Ze zeggen niet gewoon de cijfers, maar ze doen iets speciaals. Ja, ze hebben sommetjes. Dus ze doen een sommetje en dan moeten wij het antwoord weten en dan moet het aankruisen. En is het dan de wortel van 93? Nee, keersommetjes en plus en min. Ja. En hoe later het wordt, hoe lastiger dat wordt. Ja, ik denk het wel.